Welkom bij De Lezer des Vaderlands. Ik lees en bespreek in 2022 alle Nederlandse fictie die in de bestseller 60 verschijnt. Met heel soms een uitstapje naar wat literaire non-fictie, maar zeker geen vertaalde boeken. Ik offer me op voor het vaderland. En aan het eind van het jaar maak ik de balans op. Boek 59, of eigenlijk boekje, is Dankjewel van Tom Telleghen. En dit is inmiddels het derde boekje dat ik van deze schrijver bespreek dit jaar binnen dit bestseller project. Qua aantallen titels evenaart Telleghen daarmee Ilja Nederland 5 jaar. Hij moet alleen Suzanne Vermeer en Marieke Lucas Reineveld met 4 titels voor zich dulden. En dit is wel het gekste boekje van de drie, in de zin dat ik het alleen maar bespreek omdat ik die twee anderen ook heb besproken. Dit boek staat niet helemaal op zichzelf. Het is een gebruiksvoorwerp of eigenlijk een weggeefvoorwerp. De ondertitel luidt Dierenverhalen om iemand te bedanken. Dit boekje is voor mensen die in plaats van een doos merci of nog erger samen met een doos merci iemand willen bedanken die iets voor ze heeft betekend. Ik moet er niet aan denken dat ik dit als geschenk krijg. En dat heeft niet zozeer met de inhoud te maken, maar wel waar dit boek voor staat. Dit boek is voor mensen die bang zijn om een echt boek met inhoud te geven. Ze kiezen voor de veilige optie en ze zijn blijkbaar aan de veronderstelling dat literatuur of fictie prima als eenduidig cadeau kan doorgaan. En er is meer geks aan de hand met dit boek. Het bevat geen inhoudsopgave, er staan geen titels in en het bevat geen tekeningen zoals in De Egel, dat ben ik. Wel staan er hele luie stokfoto's van zwijntjes op het omslag die voor de variatie ook nog een keertje in spiegelbeeld zijn gezet. Ik weet niet wat de opdracht is geweest voor omslagontwerper Brigitte Slangen, maar het moet iets zijn geweest als zo eenvoudig, amateuristisch en inspiratieloos mogelijk. En waarschijnlijk heeft Slangen het binnenwerk ook helemaal niet gezien, want er komt geen enkel verhaal in vorm met een zwijn als hoofdpersoon. Sterker nog, ik kan me geen enkel zwijn überhaupt herinneren. En ook de redactie heeft het zichzelf niet zo moeilijk gemaakt. Ze hebben in het oeuvre van Telleghen een zoekvenster geopend en met daarin de woorden dank je wel of dank jullie wel. En de resultaten van die zoekopdracht, die vind je in dit boekje. Gefeliciteerd, riepen ze. En ze grepen elkaars hand, poot of vleugel en schudden die. Dank je wel. En alles wat ze elkaar cadeau konden geven, gaven ze elkaar cadeau. En verder is het gewoon Tom Telleghen wat je krijgt, maar dan niet zijn meest prikkelende verhalen. Alleen het sombere verhaal over de krekel die ongewenst bezoek krijgt van de gekke galworm, vond ik nog wel aardig. De galworm begon te zingen. Het was een schreeuw en luidruchtig lied over vuistslagen en verachting. De lamp slingerde heen en weer en de muren kraakten. Zal ik zeggen dat ik een somber gevoel in mijn hoofd heb, dacht de krekel, en dat het midden in de nacht is? Hij onderbrak het gezang niet. Ten slotte was het lied uit. Dankjewel voor het applaus, zei de galworm na enkele ogenblikken van diepe stilte. Dankjewel. Stel een conclusie, dit geschenkboekje verkoopt door de veilige naam van Tom Telleghen die mensen kennen en door de onschuldige vader die nog best wel cynisch worden richting het einde. Maar vermoedelijk komen de meeste mensen in de boekwinkel niet zo ver. Overigens moet je als koopje nog wel een tientje voor dit boek neerleggen en samen met zo'n grote merci-doos ben je dat toch al bijna 18 euro kwijt. Voor datzelfde geld kun je net zo goed een omvangrijke boek zonder zwijntjes op de omslag van dezelfde schrijver kopen of een willekeurig ander mooi boek waar de ontvangende partij wel mee wordt verrijkt. Geen dank voor deze tip. Word nu ook een lezer des Vaderlands of maak van je beste vriend of vriendin of van je kind of van je opa of oma een lezer des Vaderlands en bestel dit leuke t-shirt. Kijk nou, ziet er toch leuk uit? Of bestel een hoodie, een sticker of een tas. Linkje in de beschrijving.